Soms wil je ogen qua kleur net een klein beetje meer accentueren. Of misschien dat je ze wel helemaal anders wil kleuren. Nou, in Photoshop is dat niet al te veel werk. Als we eens inzoomen. En we maken een aanpassingslager. Met kleurtoon en verzadiging. Nou, je ziet hier drie sliders voorbij komen. Eentje waar je de kleuren aan kunt passen, eentje voor de verzadiging en eentje voor de lichtheid. Nou, als we gewoon eens aan de bovenste trekken, dan zie je wat er gebeurt. Je ziet dat de oogkleuren groen worden, maar je ziet ook dat de huid paars wordt. Nou, daar wordt niemand wijzer van. En de bedoeling is dat we dit eigenlijk alleen op de oogkleur gaan doen. Naast het filter zit een laagmasker, dat kleine witte vierkantje. Daar gaan we dadelijk in schilderen. Maar eerst maken we het helemaal zwart. Je klikt op het laagmasker en je drukt op Ctrl I. Je ziet dat alles weer gewoon netjes de eigen kleur heeft. En dat komt omdat het kleurtoon- en filter niet actief is. Maar zoals je misschien weet, net waren de ogen groen. Nou, dat filter dat hebben we nog steeds in die stand staan. En we kunnen langzaamaan deze kleur terugbrengen. Ik, zoek nog, ik zoom nog ietsjes verder in. En ik ga met een witte kwast netjes in die oogkleur verven. En dan zie je dat het filter weer actief wordt. Als je er iets buiten gaat, dat is niet erg. Met zwart kun je dat gewoon weer terugdraaien. En ze heeft natuurlijk twee ogen. Dus ook het andere oog doen we even netjes. En voilà, ze heeft groene ogen. Als ik nu weer op het bolletje klik, ga ik terug naar het filter. En als ik nu aan de slider trek, dan kan ik die oogkleur nog gewoon veranderen in wat ik wil. Ik zou bijvoorbeeld ook bruine ogen kunnen geven. Of inderdaad de groene die we eerder hadden gemaakt. Hou het in ieder geval wel natuurlijk en verder, leef je uit.